Leerling van het Dokkinga College kwam in actie van Stichting Altijd Doen. Op 12 december hadden ze om het verkeerpje West op de Charles Dickensmerken in Dokkum. Alles wat zelf gemaakt wordt op de kerstmarkt werd verkocht bij onze kramen. Van kersthangers tot aan armbandjes. We hebben echt van alles bedacht. Het geld wat de leerling had ophellen is doneren voor een Christactie. Waarbij het doel is mensen die ooit geen Christvieren kennen een warme herinnering te aan. Ik vond het echt super leuk hoe spontaan ze allemaal waren en de schouders eronder zetten. Het was echt heel leuk en opmerkelijk. Dat vond ik leuk. En dan met ideeën kwamen zeiden op een gegeven moment van, we hebben zulke saaie muziek. Nou, toen zei ik, ja kom op, we toch even naar muziek en sowieso. Dus het was zo fantastisch dat ze zich ervoor inzetten. Het is echt formidabel wat je door de leerlingen en mijwerkers delzetten is. Of het hoe minskip zijn, dan is dit echt een squallenvoorbeeld. Dit is natuurlijk dan prachtig wat wij hier delzetten hebben met elkaar. En hier leren de leerlingen een heel soort van. De sfeer wie goed, ze vonden het heel gezellig om het ik met elkaar te doen. En de uitviering ik met elkaar, en alles in Dickens-stijl in dit geval, ja, dat heeft gewoon een heel soort binding jong. Namens de Dokkinga Scholen wil ik jullie enorm bedanken voor jullie inzet, creativiteit, samenwerking en jullie hart. We zijn echt heel tevreden en gerust op onze leerlingen, maar ook op onze mijwerkers. Super blij mee. Dank je wel allemaal.